Goedenavond allemaal, welkom op deze uiteenzetting, deze grote uiteenzetting, de Grant. Mooi project waar we heel fier zijn om eigenlijk aan mee te werken in Nieuwpoort. Lang voorbij gewandeld en gedacht van als we dit ooit kunnen bouwen, dat zou toch wel mooi zijn. En plotseling waren we ermee bezig. Frederik is de bouwheer, Hans is van bureau Bouwtechniek, Sarah is van het stabiliteitsbureau Mouton. Toon is collega binnen Verstraeten team en dan heb je Brecht van de firma De Cat Technieken. En de slides zitten dan blijkbaar toch niet in de juiste volgorde, of wel? Ja? Oké, dan toch juist. Ik ga er niet lang bij stilstaan. Ik ga alleen één zaak zeggen over wat team betekent en wat Verstraeten.team eigenlijk is. We hebben gekozen om in onze eigen naam, Nomes et Omes, dat betekent hoe je noemt, zo ben je, om eigenlijk team daar te laten deel van uitmaken. Omdat je eigenlijk in de toekomst het niet meer mogelijk zal zijn om eigenlijk goed samen te werken rond gebouwen zonder dat je een team bent. Dus we hebben ervoor gekozen om team eigenlijk in onze naam te gaan integreren, zodat iedere keer dat we een e-mail sturen of de website vernoemen, dat we bij team komen. Want BIMmen zonder team gaat niet. Ik wil het eventjes wat hoger trekken. U zult zeggen, het is hier een BIM-uiteenzetting, maar we beginnen hier al met de aarde. Moeilijk, wat is dat allemaal? En dan ook nog eens helpen en zo verder. Ik weet niet, jullie in de zaal, de reden, de doelstelling van een bedrijf. Kan er mij één iemand zeggen wat de doelstelling van een bedrijf is? Ik zou graag één antwoord hebben. Winst maken. Nee. Nee. Het is niet zo dat een bedrijf als doelstelling heeft winst te maken. Winst is de overschot naar zich ingezet te hebben voor de klant. En dan maak je winst. Of winst is dat gedeelte dat je overhoudt doordat je innovatief bezig geweest bent. Het economisch aspect van winst is in feite dat je ervoor gaat en dat je in actie treedt. Wat dat wel de bedoeling is van een bedrijf, maar dus ook een bouwbedrijf, is elkaar te helpen. En de vraag is dan, hoe kun je dat dan in godsnaam doen als je de relatie hebt tussen wereld en jouzelf? Jouzelf is in feite deze kant. Mensen kennen wel insights-profielen, denk ik. De persoonlijkheidsprofielen waar dat je de directors hebt en dan de observers en de reformers. De boekhouders zijn de observers, de CEO's noemen ze dan de directors waarschijnlijk, omdat die veel actiegerichter zijn en zo verder. Maar hoe kunnen die nu in de bouwsector eigenlijk helpen? En dan komen we al heel snel vandaag de dag tot BIM. En waarom zou je nu zeggen BIM? BIM is in feite een bril op de bouwwereld versus de grote wereld die we hebben eigenlijk. Hoe kunnen we eigenlijk beter gebouwen zetten voor die wereld, wij als mensen die onszelf graag centraal stellen. En BIM is de oplossing in de zin dat je eigenlijk meer dimensies op hetzelfde moment gaat gebruiken om, laat zeggen, die gebouwen te plaatsen, startende van bij de architect, de ingenieur, de aannemer ook, maar natuurlijk ook alles wat dat CO2-uitstoot betreft. Visie die we daaruit gepuurd hebben uit dat eerste beeld, is dat we graag een conflictloos bouwproces door innovatieve mix van modellen en data, communicatie, co-creatie en teaming willen realiseren. En dan komen we terug bij BIM. Want BIM maakt het in feite mogelijk dat je alles goed kunt voorbereiden en dus dat uitvoeren is. En vandaag is eigenlijk in onze bouwwereld nog veel te veel uitvinden. Wij zijn nog te veel bezig creatief te zijn op de werf. BIM helpt u om dat te vermijden. En dus zouden we het zo moeten doen dat je eigenlijk, en mensen nemen dat echt voor waar aan, begin niet meer, zeker bij wat complexere projecten, aan die projecten zonder dat je een digital twin hebt, een tweeling die digitaal is, waar dat je alle problemen in opgelost hebt en waar dat je kunt zeggen van oké, laten we nu beginnen, zonder dat we eigenlijk de stress moeten gaan voelen. Ieder bedrijf die zichzelf een beetje respecteert, die zegt wij moeten onze waarden uitschrijven, want dat is belangrijk en zo. Maar de vraag is natuurlijk, hoe ga je die waarden eigenlijk realiseren? En opnieuw is hier het antwoord BIM. De mensen, de bedrijven die BIM op een
goede manier toepassen, want je moet niet bimmen om te bimmen. Je moet op de goede manier bimmen, dat is niet te laat en niet te vroeg. Dus maken dat iedereen in dat BIM-verhaal betrokken is, dat je alle dimensies mee hebt. Alle dimensies, wat zijn dat? De eerste 3 dimensies zijn natuurlijk het volume. De tweede dimensie, of dan is dat dan de vierde natuurlijk, is de tijd. De 5e dimensie is de kostprijs. De 6e dimensie is de CO2-uitstoot. De 7e dimensie is veiligheid en materieel. En zo ga je tot aan 10 dimensies. Wel, je kunt die daar allemaal insteken en op data-gewijze manier eruit halen. Goed BIM gebruiken, dat helpt u betrokkenheid. Dat heeft u beter controle doordat je meer cijfers hebt. Gelijktijdigheid betekent dat je eigenlijk een prijs kunt rekenen vooraleer dat je een bouwaanvraag doet. Je hebt meer orde in je gegevens. Je participeert beter, je bent professioneler bezig en je hebt meer respect omdat je kunt luisteren naar elkaar doordat je gegevens hebt waarover dat je kunt spreken. Je ziet dus dat BIM in feite helpt om beter met elkaar om te gaan. En als je dan zegt BIM verbindt, BIM verbindt door beelden. En dat gaan we straks zien. Toon gaat daar voorbeelden van geven, maar de anderen ook. Dat je eigenlijk de kern hebt van de partijen, de stakeholders die er eigenlijk in zitten. Ik zou beter naar daar kijken natuurlijk. Je hebt de buren, de stad, de nutsmaatschappij in de omgeving. Je hebt de veiligheidscoördinatoren die moeten kijken of dat het veiligheid kan gebouwd worden bij een concept. De bouwheer uiteraard, architect en zo verder. Dat zijn allemaal mensen die, wanneer je dat ene beeld voor je hebt, dat mensen het veel beter snappen waarover het gaat. En in de andere geval is het zuiver een interpretatie dat men maakt van wat je bedoelt. En je weet het, hoe moeilijk dat het is. Mensen die elkaar moeten begrijpen zonder dat ze iets zien, dan moeten ze het bijna gaan geloven. Maar met dat beeld maakt het juist mogelijk om, laat zeggen... Oei, en nu ben ik terug aan het draaien. Dat is niet de bedoeling. Om eigenlijk toch waardig samen te werken. Maar BIM is niet gemakkelijk. Wij als aannemers, maar ook de ingenieurs, maar ook de architecten twijfelen of dat zij nu moeten in BIM verder gaan. Waarom? Het brengt u uit een comfortzone en niemand betaalt eigenlijk graag voor die BIM. Ook voor ons als aannemers is het moeilijk, omdat BIM in feite een leertraject is. Elk project dat we doen is in feite een opstap om het beter te gaan doen. Maar we krijgen nooit de mogelijkheid om een soort theoretisch BIM-omgeving te creëren waar we het nu een keer gaan leren. Eigenlijk. En dan eindig ik hier bij dit. Dit is hier BIM plus data plus team is succes. Dat betekent in feite, deze kant is het bid-build-model, waarbij je enkel op de prijs gaat concurreren en dus eigenlijk het onderste transparant is. Dat breng je in een vergelijking. Het bovenste is van, geloof mij maar, ik zal dat wel in orde brengen. Je moet daar geen zorgen over maken. Maar dus betekent dat tegelijkertijd van, gaat dat wel zo zijn? Gaat hij dat wel kunnen, die aannemer of dat team? In het omgekeerde geval is er een minimum aan vertrouwen nog nodig. Dat is dat in elkaar kijken van de ogen en zeggen van ja, die gaan dat wel kunnen. Maar eigenlijk voor 80% dat je eigenlijk het meetbaar maakt door uiteraard opnieuw datzelfde verhaal, dat verhaal van BIM. En inderdaad, BIM-harmonie. Je kunt werken met BIM in een harmonieuzere manier met elkaar. En dat is iets wat wij heel blij zijn dat we dat hebben mogen doen. Mogen niet, ik zou bijna zeggen, bijna uittesten. Uiteraard is dat geen test, maar je krijgt niet elke dag de kans om een project zoals dat is van de Grant op een manier te doen zoals waarmee dat we eigenlijk die harmonie onder elkaar bereiken. Frederik, ik laat aan jou het woord om als eerste als bouwheer wat uitleg te geven erover. Dank u wel, Francis. Even... Ja, juist. Ja, dank u wel. Ik ga proberen om een korte toelichting te geven en het project even voor te stellen aan jullie, zodat de kadering wat duidelijk is waarbinnen we momenteel aan het werken zijn. Ja, even kort over VDD Project Development. We zijn een Brugse erfgoedontwikkelaar die telkens uitgaat van het herwaarderen en het herbestemmen van waardevol historisch erfgoed. We proberen de sites dat we voor ogen hebben altijd een nieuwe toekomst te geven met aandacht voor duurzaamheid en een algemene meerwaardecreatie voor de ruimere omgeving. Even teruggaan. Het project dat je daar ziet, dat is de Doom, gelegen aan het Beurtgebouw in Brussel. Hier zien we het project op de Sablon in Brussel. Nog enkele andere. Linksbovenaan is de Weilerkazerne in Brugge. Rechtsbovenaan Huis van Hamme in Brugge. Beide projecten zijn in afronding. Dan hebben we nog centraal bovenaan
een project dat nu in opstart is of in uitvoering aan het gaan is, gelegen aan de Kruittuin in Brussel. Links onderaan waarschijnlijk ons grootste project, de Koepelgevangenis in Breda. Centraal onderaan hebben we de voormalige nijverheidsschool aan de Lindelijn in Gent. En rechts het voormalige stadspaleis van de familie De Merode in Brussel. Dat is een foto van de Grand, hoe het er in 1924 moet uitgezien hebben, juist na de bouw. Ja, toch wel een vrij eclectisch gebouw met veel epoch-elementen. Wat zien we daar? Een vrij prominent aanwezige toren. Links en rechts geflankeerd door enkele koepels. Op gelijkvloers zien we daar ook enkele loggia's. Daarvan wouden we natuurlijk de grandeur gaan herstellen en ook zijn plaats terug in de stad gaan geven. Ik ga dat straks even toelichten. Dat is eigenlijk hoe dat we het zelf hebben aangetroffen. Dus de heel mooie toren en de dooms zijn verdwenen van het dak. Links onderaan, deze loggia, we hebben er 2, hier eentje. En deze is eigenlijk weggebombardeerd in de Tweede Wereldoorlog. Ietsje inzoomen op het gebouw. Enkele pathologiebeelden om toch te zien dat een herbestemming of een herwaardering en restauratie zich opdrong. En dan hebben we eigenlijk, wat je hier nog even ziet, is welke delen die er eigenlijk verdwenen zijn. Ik ga er eens iets sneller doorgaan. Juist nog dit overzicht, eigenlijk gekeken van op de zee richting de zeedijk. Daar zien we eigenlijk helemaal bovenaan hoe het gebouw zich in de stedelijke context juist bij zijn bouw verhield, wat eigenlijk mooi in evenwicht was. De tussenfase, het tweede tekeningetje, geeft eigenlijk aan dat momenteel die grandeur een stuk verloren gaat door de hogere nieuwbouw in de buurt. En dan onderaan zien we eigenlijk het nieuwe silhouet dat er zich zo zal gaan uitzien, dat toch weer zijn plaats begint te kennen in het grotere stedelijke weefsel. We hebben eigenlijk beroep gedaan als hoofdarchitect op David Chipperfield Architects. En hun uitgangspunt is uiteindelijk geresulteerd in dit beeld, waar dat we onderaan de onderste verdiepingen sieren we eigenlijk een scheidingslijn tussen het bestaande gebouw en hetgeen dat er nog wordt bijgebouwd. Het onderste gedeelte gaat uit van een restauratie en reconstructie van het gelijkvloers. Dan hebben we die nieuwe herinterpretatie van de nieuwe bouwlagen. En dan, zoals je ook ziet, gaan we de toren en de koepels gaan terugbrengen. Wat dat ook belangrijk was voor ons en voor het gebouw in zijn stedelijke context, is toch dat de gelijkvloers een stuk terug wordt gegeven aan de mensen. Dus op gelijkvloers zal er een brasserie en een bar komen en een drietal retailruimtes. Dat is nog eens het beeld van hoe het er gaat uitzien. Met een 70-tal appartementen die gelijkvloers toegankelijke zone. Wat ik nu nog graag wil zeggen is hoe dat wij eigenlijk bij Verstraeten als uitvoerder zijn terechtgekomen. Wij hebben het project gelanceerd als een klassiek aanbestedingsdossier in de tweede helft van 2022. Dat was eigenlijk nog in de naweeënperiode van de corona, waarbij dan natuurlijk de economische en bouwwereld dat niet echt optimaal was om dan een project te gaan lanceren. En wat dat natuurlijk moeilijk maakte voor een aannemer om een bepaalde vaste prijs te gaan opgeven. En tegelijkertijd kennen we natuurlijk allemaal het grote probleem van je maakt een aanbesteding klaar, lot restauratie, architectuur, stabiliteit en technische installaties. Dat zijn 10.000 pagina's waar dat we verwachten om binnen een aantal weken een deftige prijs te krijgen van een aannemer. Natuurlijk gaat dat niet. Wij zijn vrij snel bij Verstraeten terechtgekomen, waar dat we eigenlijk meteen of al vertrouwen hadden in hun kunnen binnen de restauratiewereld en de complexere projecten. Maar we zijn eigenlijk heel snel bij Verstraeten op bureau gegaan om daar eigenlijk in dialoog te gaan. En vrij snel na het aanleveren van enkele of van informatie van onze zijde zijn zij eigenlijk beginnen modelleren en aan ons gaan aantonen van wat kan er met een BIM-model
gerealiseerd worden, ook op een heel visuele manier naar ons gaan gecommuniceerd worden naar hoe dat project kan aangepakt worden, waar dat er mogelijke optimalisaties zitten, ook financiële besparingen. En ook hoe dat kan georganiseerd worden op dergelijk type locatie, om dat project wel op een aanvaardbare manier in tijd en in ruimte gerealiseerd te krijgen. Ja. En zo zijn we eigenlijk met Verstraeten in zee gegaan, wat dat ertoe leidt dat zij werken heel sterk op BIM. Uiteindelijk, het BIM-model gebruiken wij nu ook dagelijks binnen ons bureau naar werfopvolging, maar ook door de klantenbegeleiding. Dus voor ons is dat uiteindelijk ook wel een heel waardevolle tool waar dat wij letterlijk dagelijks mee aan de slag gaan. Ja, het is eigenlijk niet met Verstraeten dat ze aan de slag gegaan zijn. Ze zijn eigenlijk met BIM aan de slag gegaan. In de zin dat wij van onze kant uit zeiden van als wij dat project gaan bouwen, dan gaan wij op voorhand maken dat we weten waarover dat het gaat. En om te weten waarover het gaat, hebben we gezegd van kijk, we gaan het risico nemen. Een paar tienduizenden euro's betaald in interne kosten en externe kosten om het model te maken, althans op te maken zoals we het nodig hadden om onze conclusies te kunnen trekken. Het model was ter beschikking en konden wij gebruiken vanuit Bureau Bouwtechniek en van de stabiliteitsingenieur Mouton. En hebben we eigenlijk de analyse gestart om dan voor onszelf uit te maken van ja, wij durven dat. Want zoals dat we daar juist die 10 cirkeltjes gezien hebben, of die 10 icoontjes van het typisch voor BIM, dat zijn de verschillende glazen die je voor je houdt, voor je bril, waarbij dat je zegt, het diafragma verandert en dan zeg je, ah ja, nu zie ik het, nu zie ik het. Ja, doe een keer zo en dan zie ik het niet. En zo verder. Dus voor elk van de dimensies die wij moesten hebben, het waren er twee belangrijke die de bouw hier vraagt, dat is prijs en termijn. Kwaliteit, daar ga je van uit, maar prijs en termijn, en daar hadden wij ook niet het antwoord op, totdat we eigenlijk inderdaad aangetoond hadden aan de bouwheer dat we laat zeggen, voldoende ownership naar het dossier gebracht hadden, om te zeggen, kijk, wij willen dat doen, wij kunnen dat doen, en dat we dan inderdaad het minimum noodzakelijke vertrouwen hadden onder elkaar om de start te maken aan het dossier en te kijken wat het de beste methode was om het project op te starten. Ondertussen waren Bureau Bouwtechniek en Mouton al enige tijd ook bezig en wij waren blij hen daar te ontmoeten. We hadden nog niet met hen gewerkt. Om dan inderdaad het model verder uit te werken en te kijken hoe dat jullie het deden enzovoort. En dan uiteindelijk hebben we elkaar gevonden. Daar gaat Hans van de Bureau Bouwtechniek graag wat meer uitleg over geven. Klopt. Dank u, Francis, voor de introductie. Ik zou willen starten om eerst eens kort onze visie van Bureau Bouwtechniek kort toe te lichten. En dat is eigenlijk dat wij elk project proberen te benaderen als een BIM-project, waarbij dat ons BIM-model de centrale speler is, onze spits of onze kopman, als het ware. En dat doen wij om verschillende redenen. De meest voor de hand liggende reden is uiteraard de geometrie, de visualisaties, waardoor dat wij in een vroeg stadium eigenlijk ons ontwerp of ons project al veel gedetailleerder kunnen uitwerken. Maar een veel essentiëler element, en een element waar wij veel meer waarde aan hechten, is van wanneer dat we er natuurlijk informatie aan beginnen te koppelen, wanneer dat we dat BIM-model dus beginnen gebruiken, om onder andere onze materialen uit te halen, meetstaten op te maken, hoeveelheden uit te halen. Maar dus ook dat dat gekoppeld is aan onze plan-output. Export van plannen zijn rechtstreeks gekoppeld aan de geometrie van die modellen. En dat leidt allemaal eigenlijk tot een zeer belangrijk element voor ons. En dat is de consistentie van onze documentatie doorheen ons BIM-proces, zal ik het eigenlijk zo maar noemen. Dat heel die workflow of heel die flow van informatie, dat constant is en dat dat op een zo optimaal mogelijke manier gebeurt. Dat brengt mij tot het slotwoord van de dynamische digital twin, om het met een mooi woord aan te geven. Dat voor ons eigenlijk het fundamentele element is tot een succesvolle samenwerking. En wat is dat voor ons, een dynamische digital twin? Dat is dus een weerspiegeling van het ontwerp of het gebouw, dat de realiteit zo goed mogelijk gaat benaderen, waardoor dat we in uitvoering eigenlijk de kennis kunnen hebben om doordachte beslissingen te nemen op het juiste moment. En dat brengt mij terug bij de slide die Francis liet zien van de verhouding van die 80-20. Als we een BIM-model hebben dat vol met informatie zit, kunnen we een beslissing maken en die funderen
door de informatie die we uit dat model eigenlijk halen. En anders zijn we eigenlijk gewoon in een zwarte doos aan het kijken en doen we maar iets. En dat is eigenlijk de essentie waarom dat wij elk project als een BIM-model of elk project als een BIM-project willen benaderen. Het is natuurlijk nog fijner als wij niet de enigste zijn die in die richting kijken, maar als onze partners, zoals Mouton, eenzelfde of een gelijkaardige visie hebben, zoals dat we hier kunnen zien, als we onze twee BIM-modellen samenbrengen tot één geheel, dat die consistentie van die documentatie nog eens zeer gaat versterken. We zien dat bijvoorbeeld de geometrie van de elementen van Mouton, aangeduid op de slides in het groen, automatisch doorstromen op onze plan-output. Dus wij moeten er eigenlijk niks aan wijzigen. Hetzelfde voor onze details. We proberen onze details zoveel mogelijk in Revit te modelleren op de locatie van ons model. Waardoor als er dan een stabiliteitsmodel achter zit, wij veel sneller, veel efficiënter gaan kunnen controleren waar dat dragende elementen zitten. Klopt dat? Moet daar nog iets bijgestuurd worden of niet? Dus dat is zeer, zeer hulpzaam als we eigenlijk met twee of met meerdere partners in diezelfde richting kijken waar dat we naartoe willen. En dan tot slot een bijkomend element bij het project The Grant hier is de bestaande toestand. Dat is iets waar wij merken dat we meer en meer mee in contact komen als architecten. Ik denk dat iedereen dat wel ondervindt. En daar is het van belang om bij te zeggen dat het belangrijk is om daar op voorhand lang genoeg bij stil te staan van hoe gaan we daarmee omgaan als projectteam, evenzeer ook als in uitvoering. Hier bij de Grant hebben we dus een BIM-model gemaakt van de bestaande toestand. We hebben daar de generieke geometrie van de gevel zo goed mogelijk in kaart gebracht. En dat diende als basis om dan een nieuw model van het nieuw ontwerp er rondom op te bouwen, als het ware. Hoe is dat gebeurd? We hebben een puntenwolk laten maken. Maar dan is het van belang dat we die puntenwolk niet gewoon direct gaan vertalen naar een 3D-model, maar dat er eerst een zeer grondige analyse van gebeurt. Daar gaat Sarah nog wel meer over vertellen. En dat we pas na die analyse eigenlijk een model opbouwen dat daar nuttige informatie in zit. Het heeft geen zin om die puntenwolk te vertalen naar een 3D-model om een 3D-model te hebben. We moeten een 3D-model hebben waar dat we iets aan hebben in uitvoering of tijdens het ontwerp. En dat is eigenlijk de essentie van die bestaande toestand. Ik denk dat ik dan over kan gaan. Het is zo wat ons ook opgevallen is bij bureau bouwtechniek. Ik weet dat Toon en ik daar wel een keer over gesproken hebben. Dat jullie ook heel systematisch zijn in uw datastructurering en uw fiches. Alles zit heel duidelijk in elkaar. En dat is ook superbelangrijk bij, als je wilt echt werken in BIM en BIM data. BIM is 3D, dat is een modelletje. Maar als je verder gaat naar eigenlijk dat spijzen van dat model met gegevens, dan heb je echt wel consequentie nodig op het vlak van uw databeheer. Ik moet wel zeggen, dat is een uitdager voor de aannemers. Dat zijn ook voor architecten, vermoed ik. Zij zijn wat creatiever, of wordt toch verondersteld dat te zijn. Maar de aannemers, dat zijn de mannen die vooruit gaan. Direct, we weten 80% van wat we moeten doen. Die 20% die houden we er wel bij, we gaan het wel oplossen. Typisch voor aannemers, dramatisch in uitvoering. Dus ook als je dus zegt van we willen gaan bimmen met data, dan heb je eigenlijk boekhoudersaannemers nodig. Die eigenlijk ook stilstaan en respect hebben voor een calculator die eigenlijk een blauwe is en die graag dat ook goed gestructureerd heeft. Maar die rode die vliegt naar door en die calculators zeggen, wat is dat hier nu weer? Ze zijn nu begonnen en ze weten nog niet wat dat is. Dat is ook onze realiteit. En BIM gaat ons helpen om daar eigenlijk serieuzer over na te denken. Maar Hans? Ja, dat klopt. Ik denk dat de bottleneck is met je data kunnen omgaan. Ja. Zolang dat je data niet beheert, heeft het geen zin om te beamen. Je kunt er zoveel in stoppen als dat je wilt, maar als je er niet met die grote hoeveelheid aan data kunt omgaan... rubbish dan, in is rubbish out. Ja, klopt. Ja, iedereen vol stopt met rommel en we gaan alleen maar rommel krijgen. Het gaat erom dat we daar efficiënt data insteken en daarmee omgaan. Ik denk dat Sarah dat zeker kan beamen. De luxe van dat ze biedt Sarah het woord geven, maar de luxe van het systematisch werken, want ik raad echt iedereen aan die luistert hier in de zaal, wees zeer nauwgezet op uw datastructuren. En het voordeel daarvan is dat je iedere keer kunt verder werken op diezelfde gegevens, omdat je ze iedere keer verbetert. En dat is eigenlijk iets waar je kunt van genieten voor heel de carrière van uw bedrijf, in de zin van, dat heeft een waarde. Al de rest heeft in uw bedrijf weinig of geen waarde. Maar Sarah, dat
dat zijn dus de stabiliteitsingenieurs. Aan hen moet je niet uitleggen dat iets heel duidelijk, heel gestructureerd moet zijn, want dat gebouw dat moet blijven staan en dat blijft staan dankzij de stabiliteitsingenieurs. Dus die gaan altijd al heel nauw om met data. Ja. In dit verhaal wil ik dus verder gaan op wat de Hans zei en focussen op het voortraject. Omdat ik het gevoel heb dat bij veel mensen wel dat beeld leeft. Een aannemer die haalt dat daar wel uit BIM. Die als hij een project een probleem ontdekt op het moment dat er 3 modelleurs bezig zijn, kost hem dat veel minder geld dan als hij datzelfde probleem ontdekt op het moment dat er 50 man op de werf staat, een torenkraan boven hangt en dat al zijn staal al geleverd is. Dus dat is voor veel mensen een evidentie. Maar ook in dat voortraject wil ik een pleidooi houden dat echt wel een tool is die op een positieve manier kan worden ingezet. Dat niet moet zijn, ja, het is verplicht. En dat kost ons veel geld en dat kost ons veel tijd, maar we hebben er eigenlijk geen hoesting in en we willen het eigenlijk liever in 2D doen. Maar een belangrijk kernwoord is die optimalisatie daarin. We zijn als ontwerper zoveel kritisch over materialen, over verrekeningen, over de stabiliteitsingenieur. Waarom zijn we dat dan niet over dat BIM-project? Waarom zijn we dat niet over dat BIM-proces? Dus ik ben zo vrij geweest om een woordje toe te voegen. Namelijk een efficiënt bindmiddel. Dus dat je ook voor jezelf de vraag stelt als ontwerper, wat wil ik hier eigenlijk mee bereiken? Zoals Hans ook al zei, het is niet omdat je het er kan insteken allemaal, dat je er moet insteken. Wat wil je communiceren? Wat wil je eigenlijk daaruit halen uit dat model? Rechts zie je bijvoorbeeld een afbeelding van ons stabiliteitsmodel. Ja, Frederik, je gaat daar geen appartementen mee verkopen. Dat is saai. Je kan daar nog een beetje zo de ground in herkennen door dat torentje en door die boogramen. Maar dat is ook niet de bedoeling van dat model. Wat is de bedoeling? Dat zie je links en dat is ook het enige wat we eraan gekoppeld hebben in die aanbestedingsfase. Later heeft Verstraeten daar nog heel veel laagjes aan toegevoegd die voor hen van belang waren. Wat was voor ons van belang? Wat is het element? Het is een wand, 4e verdieping. Wat is de samenstelling, de pijlen en wat willen we communiceren? Wat is belangrijk? Je mocht er niet in slepen, in die wand. Wat is belangrijk bij de balk? Je moet een kast worden, je moet een brandweerstand hebben. Dat wordt opgemeten in de meetstaat, dat is van belang. Dat is alles. Dat is vrij beperkt. En daarom is die drempel om in dat BIM-verhaal te stappen ook veel kleiner. Nu, specifiek voor dit project hebben we eigenlijk 2 belangrijke kritische vragen. Dat is starten op het juiste moment en een passende graad van detail. De starten op het juiste moment, zoals eerder al aangehaald, er was een puntenwolk. We konden eigenlijk dus vrij snel gestart zijn met dat allemaal in 3D te zetten tot aan het kroonlijstje toe. Maar we hebben ervoor gekozen om dat niet te doen, om eerst een analyse te doen van het project. Dus een aantal plannetjes in 2D die eerst zijn opgemaakt. Ja, de assen, hoe zit het met de assen, hoe zit het met de elementen, wat is eigenlijk de structuur van dat gebouw, wat willen we nog onderzoeken. Combinatie met foto's, combinatie met scene to go, dus die puntenwolk waar je dan echt kan doorwandelen om te kijken, zit er nog gyproc rond, is dat een staalkolom, betonkolom, moeten we dat verder onderzoeken. Alles van dat vooronderzoek in 2D. Totdat we eigenlijk op een punt zijn beland. Ja, die structuur is nu voor ons wel duidelijk. We kunnen daar een lijn in trekken. We weten ongeveer hoe dat de dragende elementen zijn. Goed, BB, wat gaan we doen? Het is niet verplicht vanuit VDD om er een BIM-project van te maken. Gaan we daarin stappen of niet? Zien we die meerwaarde? En daar hebben we volop gekozen. Ja, we gaan daarvoor. We zien dat wel. Natuurlijk niet zonder ook de vraag te stellen, wat is eigenlijk de graad van detail die we willen aanhouden? Dus links zie je een verdieping uitgewerkt in ons model. Dat is super vereenvoudigd. Dat is niet de kolom uit de puntenwolk die 412 op 420 was en de kolom ernaast die 395 op 398 was. Dat zijn kolommen 400 op 400. Er is daar een vereenvoudiging aan vooraf gegaan. En dat hebben we rechtgetrokken, net om die communicatie in dat model duidelijk te houden. Wat willen we zeggen over Verstraeten? Of op dat moment nog de aannemer. Wat willen we dat hij doorheeft? Dus niet te gedetailleerd, dat kost ons alleen maar werk, dat is geen meerwaarde voor het project. Ook niet te abstract, het blijft een bestaand gebouw. De complexiteit moet wel duidelijk zijn. Maar dat is een passende graad van detail. En om dan terug te koppelen, in dit verhaal, in de grant, zijn we op het juiste moment gestart en deed het aanbestedingsmodel wat het moest doen. Als we dat als ontwerper evalueren, denk ik dat we daar heel veel uitgehaald hebben door net al voor het aanbestedingstraject te starten in 3D en daar al die clashes te kunnen uithalen. En ik denk dat we ook wel kunnen zeggen dat het aanbestedingsmodel deed wat het moest doen. Hetgeen dat hier van info bezorgd werd aan Verstraeten,
Dat is vrij basic, maar ik denk, Francis, dat dat voor jou wel voldoende was om daar dan inzicht in te krijgen in dat gebouw. Zeker en vast. Allee, ik moet dat hier nu niet zeggen voor u, dat gaat daar niet over. Maar stabiliteitsmodellen zijn sowieso al meestal zeer gedetailleerd en correct. Zijn ook gemakkelijker te maken natuurlijk, minder detailgraad, balken, kolommen, wanden. Maar bij Mouton is het natuurlijk nog extra duidelijk en zit men ook heel hoog in die detailgraad en in die structurering van jullie gegevens. Wij konden daar in ieder geval al mee weg. Ik ga je zeggen, ik zeg het voor de tweede keer, we hadden dit project niet aangedurfd, hadden we die twee modellen niet kunnen combineren met elkaar, want wij gingen er echt niet kunnen doorheen gekeken hebben. En dat risico gingen wij niet genomen hebben. Zeker weten niet. En we hebben dan gezegd, oké, we hebben dat, we go for it. En dat is eigenlijk ook Toon die zich dat heel sterk aangetrokken heeft samen met het team. Tom, Oscar, Emile en zo verder. Het is toch met een 5-tal mensen dat we daar op de werf zitten. Ja, we zijn blij dat we er doorheen kunnen kijken hebben. En we gaan uitleggen hoe dat we dat gedaan hebben. Toon. Ja, dat klopt. Goedenavond iedereen. Wij hebben, zoals dat Frederik aangehaald heeft, ook het dossier, het aanbestedingsdossier, zoals dat we het gebruikelijk krijgen, ontvangen. Wij hebben ons door de honderden pagina's geworsteld om te zien en om te gaan aanvoelen en kijken hoe dat het dossier in elkaar zat. Nu, het is al snel gebleken, toen dat we door de plannen aan het gaan waren, dat er vermoedelijk wel een model aanwezig was. Nu, voor de duidelijkheid, dat model was niet aanwezig in het aanbestedingsdossier. Dus in de eerste gesprekken die we hadden met architect, stabiliteitsingenieur, bouwheer, hebben wij het model opgevraagd. We hebben het model kunnen inkijken, we hebben het kunnen verifiëren. We hebben kunnen nazien als het eigenlijk voor ons wel bruikbaar was om ermee verder te werken of op verder te werken. Dat bleek zo te zijn. En dan is er dan finaal ook een overdracht gebeurd van dat model naar het bouwteam toe. Maar wat vooral belangrijk is, is dat dat model ons in staat gesteld heeft om eigenlijk de afbraak, de ontmanteling, te gaan visualiseren in het stabiliteitsmodel van Mouton. Door die visualisatie zelf, de slide komt even achter. Dus door het visualiseren van die afbraak en ontmanteling en dat stabiliteitsmodel konden we de complexiteit van de uitvoering waarnemen. Het was bij wijze van spreken quasi onmogelijk om op kelderniveau in veilige omstandigheden werken te gaan uitvoeren, om elementen of nieuwe bouwonderdelen te gaan laten zakken tussen de te behouden balken heen. Ook zou er interne schoring moeten geplaatst worden in het gebouw, wat dat die uitvoering nog complexer zou maken. In principe is er dan een overleg geweest om eigenlijk te zien hoe dat we die aanpak naar uitvoering toe konden optimaliseren. Er is een overleg geweest met het bouwteam, met erfgoed en met de veiligheidscoördinator. En dan hebben we met het bouwteam beslist om de renovatie van de bestaande structuur te gaan opvangen via de buitencontour. En in dit geval heb je hier dus... We hebben dus met een andere bril gekeken naar datzelfde model dan de stabiliteit of de architect of de bouwheer. We hebben daar gezegd, we moeten hier logistieke dingen doen. We gaan hier in moeten werken in die kuip. Hoe gaan we dat doen? En onze ervaring daarin gestoken. En we zijn tot interactie gekomen qua gedachten. Klopt. Ja, wij hebben eigenlijk ook de bouwheer kunnen over de streep trekken om... Want dat was niet zo moeilijk. Hè? We hebben de bouwheer eigenlijk kunnen over de streep trekken om eigenlijk eventjes te gaan anders denken over het gebouw. En we hebben dat kunnen doen door middel van een planningstool. Dat is een software die eigenlijk aangeleverd wordt door CAD-Visual. Hebben we kunnen de bestaande aanbestedingsuitvoeringswijze kunnen visualiseren in een model. Je ziet hier eigenlijk op de achtergrond het model, de uitvoering, de nieuwe onderdelen opgebouwd worden doorheen de bestaande structuur. Je ziet hier dat dat zeer complex is. En wij hebben ook onmiddellijk gezien dat de verwachtingen omtrent de uitvoeringstermijn niet zouden kunnen waargemaakt worden. Dus we moesten oplossingen zoeken om die termijn te kunnen inkorten. Op het moment dat je niet exact weet en geen methode hebt om te meten hoe lang een werf gaat duren, dan blijven dat eigenlijk veronderstellingen. En zolang dat het veronderstellingen blijven, dan is dat niet vatbaar en dan gaat het eigenlijk over we moeten de aannemer geloven. En hier was dat eigenlijk niet het geval. Hier hebben we dat kunnen tonen en zijn we samen in overleg getreden om de termijn zo kort mogelijk te maken.
Een ander belangrijk punt is eigenlijk het in kaart brengen van de werfinstallatie. Het is zo dat dat ook mee moet bepaald worden en mee moet opgenomen worden in de prijszetting. Dus het in beeld brengen van de verschillende fasen van het inrichten van de werf is belangrijk. Er zijn eigenlijk verschillende stakeholders hier in dit verhaal. We hebben Stad Nieuwpoort, we hebben de buurtbewoners, we hebben de bouwheer. We hebben ook de leveranciers die materialen moeten toeleveren. Eigenlijk alles gaan in kaart brengen, visualiseren per fase. Zorgt ervoor dat je ook een juiste benadering kunt maken van de kostprijs van die werfinstallatie. Dus het is een fasering die in een zeer vroeg stadium met alle betrokken partijen werd besproken. Ik spreek hier nog steeds over de aanbestedingsfase. Dat is eigenlijk de fase waarin wij nog onze prijs aan het bepalen zijn. Dus dat is ook eerder uitzonderlijk om daar zo diepgaand op in te gaan in dat stadium. Je moet weten dat een bouwbedrijf in essentie een logistiek bedrijf is eigenlijk. Hè. Wij brengen dingen, een beetje like een circustent, we trekken die op, we doen daar ons kunstje, dan doen we de tent weg en dan staat dan een gebouw daar. Maar dat is logistiek vooral heel intensief, zeker op locaties als daar. Dus goede voorbereiding daar is zeker en vast noodzakelijk en de meester van succes. Ja, een van de belangrijkste beelden was eigenlijk ook hier dit. Dus op een bepaald moment moet de parkeergarage worden uitgevoerd onder de zeedijk, gezien dat die moet eindigen samen met de afwerking van de appartementen. Dus op een bepaald moment ga je ook de Hanze transporttoelevering naar het gebouw zelf gaan bemoeilijken. Dat betekent dat je op een bepaald moment ook een herindeling maakt van de werfzone en dat de toelevering, de stockageruimte eigenlijk anders moet georganiseerd worden. We zitten trouwens ook met 2 maanden bouwverlof, iets wat er niet van het eerste moment wordt bij stilgestaan, maar door ook in gesprek te gaan met Stad Nieuwpoort weet je al direct dat je 2 maanden moet stoppen in juli en augustus. Dat betekent ook een directe impact op de planning. Dat is iets wat we ook onmiddellijk meegenomen hebben in het verhaal om direct een juiste planning te kunnen communiceren naar de bouwheer. Verbinden door dat beeld. Iedereen betrokken daarbij. Men ziet het, men begrijpt het. Heel belangrijk voor ons. Dus we hebben vooral informatie verzameld en nu kunnen we rekenen. We hebben een model, we hebben de randinformatie en wij gaan starten met onze 5D-calculatie. Bij ons is tekenen gelijk aan rekenen. Wat is het voordeel? Dat we eigenlijk door het model in ons calculatiepakket binnen te trekken, dat we elementen kunnen zichtbaar maken. Dat we kunnen visualiseren waar die elementen in de meetstaat zich bevinden. En dat we er uiteraard kunnen voor zorgen om op die manier variabelen uit het model te gaan halen om te kunnen rekenen. En dat stelt ons in staat om sneller en juister te rekenen. De job van de calculator is in feite een van de moeilijkste jobs in een bouwbedrijf. 1, er zijn weinig blauwe. Ze zijn dus al alleen op de wereld in hun bedrijf. 2, zij moeten eigenlijk een soort beeld vormen in hun hoofd van hoe dat er gaat uitzien. Dan moeten ze met fluostift en 2D daar gaan kijken waar dat zit. En ongetwijfeld zijn ze wel iets vergeten. Terwijl dat het eigenlijk met dat BIM-model, als je dat dan BIM calculeert, dat je het eigenlijk ziet, dat zoals dat je daar op dat beeld daar juist gezien hebt, je klikt erop, dit artikel, daar zijn die balken of die kolommen die daarin zitten. Oké, dat zijn die zitten zo hoog. Ja, dat gaat die problematiek geven. Ik ga toch maar mijn steekkaart wat aanpassen. Je kunt veel beter calculeren omdat je een beeld hebt. Een beetje vreemd in de volgorde. We hadden 5D-calculatie en 4D-planning. Ons inzien komt 4D-planning na de 5D-calculatie, want je hebt je model gevoed met rendementen. En dat betekent dat je er eigenlijk, als je dat goed bekijkt, bestudeert, er een perfecte planning kunt uithalen. Nu, die planningstool kan je bepaalde parameters geven om de planningsvolgorde te gaan voorbereiden, maar het is vooral eigenlijk het zelf gaan bepalen en aansturen van hoe dat die planning moet uitgevoerd worden, die eigenlijk tot een juiste planning komt. Op een bepaald moment zou je daar met 100 mensen of 200 mensen kunnen opwerken, maar dat is niet realistisch. Je hebt een beperking in het aantal torenkranen en een beperking in het aantal mensen die je onder die torenkraan kan zetten. Dus dat betekent heel concreet dat we hier dus niet gaan plannen op niveau van de van de meetstaatpost, maar wel op niveau van de detailmeetstaat. Dat is een groot verschil. Is het dan kolom per verdiep? Ja, dat klopt.
per kolom. Dus je kan eigenlijk per kolom gaan plannen, per balk, per vloerplaat, per element die je eigenlijk gaat modelleren. Dus een goed model, een model die goed opgedeeld is in elementen, is van groot belang om hier een realistische planning te En kunnen krijg je uitvoeren. dat automatisch daaruit? Allee, uiteraard weet ik het antwoord wel. Een deel wordt geautomatiseerd, dat klopt. Maar uiteraard moet je nog altijd met een nuchtere kijk naar dat model gaan zien en zien wat je moet manipuleren om de planning juist te zetten. Je moet ook gaan afvlakken. Je zit ook met een beperking aan het aantal mensen die je op de werf kan te werk stellen. Dus je moet er zeker mee op toezien dat die planning correct loopt. Eigenlijk bij BIM calculeren gaat de calculator geen calculator meer zijn. Hij gaat kwalificator worden. Hij gaat eigenlijk gaan controleren, nakijken of dat de steekkaart die gebruikt wordt automatisch de juiste insteek heeft voor de kostprijsbepaling. Maar idem dito heb je dan eigenlijk de kwalificator van de planning die automatisch eruit komt en ga je eigenlijk gaan afvlakken. Dus het ruwe, dommere werk wordt eigenlijk door de computer gedaan. Het intelligentere werk, het denkwerk, het overlegwerk, het mensenwerk, dat wordt eigenlijk door ons gedaan. Ja, ook een interessante tool binnen de planning is de line of balance, waarmee dat je de locatie, de activiteit en de tijd in één beeld brengt. En als je dit gaat analyseren, gaat bekijken, kan je ervoor zorgen dat het kritiekpad, die je meestal in een projectplanning ziet als een rode lijn of een rode draad, hier ook kunt in optimaliseren. Kort, steile lijntjes betekent kort opeenvolgende taken die snel gebeuren, lijntjes die meer helling hebben, die vragen meer tijd om uit te voeren. Dit is bijvoorbeeld het stuk ruwbouw. We kunnen die lijntjes niet steiler krijgen. Dus de ruwbouw heeft eigenlijk een opvolgende planning. Je kunt maar verdiep na verdiep zetten met een beperking aan het aantal mensen. Dus daar ben je eigenlijk, of hang je vast tenminste aan het kritiekpad. Samengevat, 4D en 5D is ook een twin. We hadden het daarnet over de digital twin. Maar dat is toch wel essentieel voor de kostprijsberekening in het voortraject. Dus om tot een prijs te komen dat je de 4D en de 5D kan combineren. Dat je van 4D gaat eerst calculeren, gaat je planning maken. Je wil het inkorten, je kunt je 5D aanpassen en zo ga je 4, 4, 5D, 4D. En zo totdat je eigenlijk een optimale situatie hebt en dat je zegt dit is de kortst mogelijke planning aan de laagst mogelijke prijs. En dat doe je in overleg. Ja, dus dan gaan we over naar uitvoering. Dat is eigenlijk een stukje waar we vooral ook samen met het bouwteam heel hard in gewerkt hebben. Dus eigenlijk om een werf in BIM georganiseerd te krijgen, heb je eigenlijk een omgeving nodig om documenten te gaan wegzetten, om documenten te gaan delen, maar ook om een model te kunnen raadplegen. Als je dat allemaal in één omgeving kunt doen, dan is dat aangenaam voor elk lid van het bouwteam. En hier hebben we dat gedaan in het BIM 360-platform, nu ook wel ACC genoemd. Wat hebben we daar bijvoorbeeld in gedaan? Een goedkeuringsflow op poten gezet voor de goedkeuring van technische fiches. Dus wij gaan een technisch fiche gaan uploaden en wij gaan de vraag gaan stellen aan Mouton bijvoorbeeld van kunnen jullie die predalplannen nazien? En dan wordt de flow eigenlijk op zijn beurt zo georganiseerd voor dit specifiek onderdeel dat na nazicht van Mouton dat bureau bouwtechniek finaal naziet en dan de bouwheer goedkeurt voordat er effectief in uitvoering gegaan wordt. Ik weet niet hoe dat jullie dat ervaren of als dat voor jullie ook een goede methode is voor de opvolging? Ik denk zeker en vast. Ik denk dat wij voor ons zo'n platform als BIM 360, het hoeft niet BIM 360 te zijn, maar dat dat cruciaal is in zo'n BIM-traject. We hadden het eerder al gezegd, als je je data niet kunt beheren, heeft het geen zin om te BIMmen. In uitvoering gaat die hoeveelheid data alleen maar vergroten, omdat jullie daar lagen en lagen en lagen aan toevoegen. Als we dan geen platform hebben waar dat alles samen goed gebundeld staat en waar dat iedereen op dezelfde manier de informatie kan raadplegen, dan zal het heel moeilijk zijn. En zo'n platform als BIM 360 of eender ander welk platform is eigenlijk cruciaal in zo'n traject om eigenlijk dan wel je BIM-proces ook optimaal te kunnen benutten. Ik weet niet of dat Sarah daar iets aan wilt toevoegen nog? Of, Wat dat voor mij vooral interessant is, is dat er geen data verloren gaat. Ook als je opmerkingen heeft, dan blijft dat op dat platform pinken van ja, dat moet nog bekeken worden. Het is niet van, we hebben jouw opmerking gestuurd via mail en je denkt, wow. En tegen dat dan wordt aangehaald, liggen die pre dan op de werf, bij wijze van spreken. Dus in dat opzicht is dat inderdaad een heel duidelijke workflow, waarbij dat iedere partner weet wat dat zijn taak is, wat dat er verwacht wordt.
Ook het coördinatiemodel zelf kan je raadplegen binnen BIM 360. Je ziet hier een aantal beelden passeren van het model die eigenlijk volledig gevoed is door alle IFC's of RVT's zeker die aangeleverd worden. Zowel Revit-files als IFC-files. Die zijn actueel en dat model kun je raadplegen. Je kunt ook binnen BIM 360, je hoeft daarvoor geen speciale software te hebben om dat model te gaan openen. Maar je kan ook binnen dat model eigenschappen van elementen gaan nazien. Je kan snedes maken doorheen het model om eigenlijk zelf als lid van het bouwteam binnen die tool het model te gaan bekijken. Niet dat dat zo speciaal is voor jullie, maar dit is voor ons de digital twin. Dat is één model op één plaats en er is maar één model, er zijn er geen twee. Iedereen werkt daarin en past daarin aan. Dat is zo superbelangrijk om eenduidigheid te creëren, dat kun je niet raden. Ja, zo ook de controle van het model zelf via issue management is een belangrijk punt. Hier is er ook een nauwe samenwerking geweest met Bureau Bouwtechniek en Mouton. Want het aangeleverde aanbestedingsmodel die wij ontvangen hebben, dat is na de overdracht verder uitgewerkt binnen het bouwteam. Alle architecturale aanpassingen die zijn gebeurd door OneBIM, die door ons begeleid werd. En de controle die effectief van tekening, van de uitwerking van het architecturale model, die werden nagezien onder begeleiding van Bureau Bouwtechniek. Mouton stond zelf in voor de aanpassing van hun model. En alle aanpassingen in het uitvoeringsmodel die werden door middel van het issue management opgevolgd. Dus dat betekent dat je concrete vraagstellingen gaat doen op het platform over vragen die je hebt. Dat betekent ook dat er een controle gebeurt. Ik denk dat Hans dat misschien ook kan toelichten hoe dat die controle exact gebeurt. Dus wij gaan aanpassingen gaan doen in tekeningen. Wij laten weten aan jullie van kijk, het model is opgeladen. Kunnen jullie nazicht doen en dan krijgen wij feedback via issue management. Ik weet niet hoe dat concreet hier verlopen is van de concrete workflow. Maar klopt ook wel dat issue management in dit geval voor ons ook cruciaal is. En mede omdat dat inderdaad, je gaat niet je opmerking of je issue ontkoppelen van je model. Het is eigenlijk ook gekoppeld aan je geometrie, aan uw digital twin. En het gaat niet verloren in uw mailbox, die dat je, als je een week op verlof bent en de mail helemaal van onder zit. Het gaat blijven pinken, je gaat er, zoals Sarah ervoor al zei. Dus het is belangrijk dat die informatie niet verloren gaat en dat daar een goede workflow voor op poten wordt gesteld, inderdaad. Ja, dat klopt. Je hebt daar ook een team voor nodig die daar ook consequent in is, eigenlijk, dat je elkaar ondersteunt. Het is daarom dat ik zeg, in het begin, je kunt niet in BIM werken zonder een team te zijn. Een team dat is kritisch om eigenlijk het belang van die aanpassingen, de methodiek, de afspraken die je hebt om dat bij te houden, dat het daar ook gedaan wordt. Maar goed, je motiveert elkaar eigenlijk ook daardoor. Door het feit dat dat zo goed loopt, is dat ook plezierig. Ja, we moeten het samen doen. Hè. Het heeft geen zin dat maar één partner issues aanmaakt op BIM 360. Klopt. Dan is het een verloren slag. En we moeten allemaal dezelfde taal spreken. Ja, dezelfde taal spreken. Op dezelfde manier consequent ermee omgaan. En dan geraken we allemaal samen wel aan die eindstreep. Maar zolang dat niet gebeurt... Klopt. Het is dat ik daar juist wilde tonen met al die woorden die daarop stonden over respect, professionaliteit, transparantie en dergelijke meer. Dat zijn die woorden wanneer dat je BIM goed gebruikt, want BIMmen is BIMmen, maar als je BIM goed gebruikt, de data eraan toevoegt en met die data aan de slag consequent gaat, dan ga je echt veel meer plezier hebben aan je werk, ga je elkaar meer respecteren, het gaat gewoon veel beter gaan, ga je minder fouten maken, dan gelukkig een bouwheer hebben, die gaat dan misschien nog terugkomen, ook die een bouwer, je weet nooit, enzovoort. Dat zit daar allemaal achter. Als je dat doet, dan is het dat je terugkrijgt. En dat is wel een grote cadeau. Dus in de bouwsector mogen we blij zijn dat dat er eindelijk is, want dat is eigenlijk nog maar een 10, 12 jaar dat die software daarvoor klaar is om dit te doen op een haalbare manier. Op een niet te zware manier, want nogmaals opnieuw, wij worden uitgedaagd in datamanagement. Aannemers die geen datamanagement doen, kunnen doen, willen doen, die zijn verloren. Ja,
Ja, een bijkomende controle die je kan doen met het model is eigenlijk het model. Daarin kun je elementen gaan visualiseren. Hier zie je nu een voorbeeld van wandtypes die worden gevisualiseerd op een 2D-plan, waardoor dat je kan nagaan, controleren als die wandtypes kloppen. Een tweede voorbeeld kan zijn, goed, we gaan even kijken hoe de brandcompartimentering in elkaar zit en klopt dat in het model? Ligt dat binnen, want er is een aanpassing gebeurd van het aanbestedingsmodel naar het uitvoeringsmodel. We kunnen op die manier ook heel duidelijk gaan verifiëren door zaken zichtbaar te maken in het model als klopt wat er verwacht wordt van architect, bouwheer en stabiliteitsingenieur. Ja, een volgend punt is de puntenwolk opnieuw. Die puntenwolk is al in de beginfase genomen van de bestaande toestand. Maar we hebben ook de puntenwolk opnieuw genomen nadat de afbraak en ontmanteling is uitgevoerd. Dus daarmee kunnen we eigenlijk perfect in beeld brengen van welke bestaande situatie we vertrekken om het gebouw opnieuw te gaan optrekken. Een belangrijk voorbeeld hierin was eigenlijk de aanpassing die nodig was van de kelderwanden die aansluiten op de bestaande funderingsmassieven van de aanpalende gebouwen. Dat is niet iets dat je op voorhand kan zien. Je kan dat pas zien nadat je de kelder hebt uitgegraven, dat die massieven zichtbaar zijn geworden en dan maak je eigenlijk een puntenwolk. Die puntenwolk, ja, we gaan daar 2D-sneden in nemen. We gaan eigenlijk op de hoogte waarin dat wij wensen, gaan wij die puntenwolk gaan snijden om bijvoorbeeld controle te doen van predalen. Om eigenlijk te gaan zien van kijk, welke contour moet die predal volgen. En dan gaan we eigenlijk een lijn gaan trekken, dat zie je met de zwarte pijlen aangeduid. Wordt er eigenlijk een lijn getrokken op een bepaalde hoogte om de contour te verduidelijken. Nu, BIMmen, dat doen we niet alleen. We doen dat dus ook samen met onderaannemers en leveranciers. Dus inderdaad, IFC's en RVT-files die worden verwerkt in het coördinatiemodel. En tot op vandaag zijn we er wel in geslaagd om elke partner, elke onderaannemer, elke leverancier te gaan betrekken in dit verhaal. Dus dat betekent van technieken, een stukje dat Brecht straks nog zal uitleggen, heel belangrijk in een beginstadium om de technieken te gaan verwerken in het gebouw, om duidelijk te maken, zichtbaar te maken waar er sparingen nodig zijn. Ik denk dat Mouton dat kan bevestigen, dat het beter is om op voorhand iets te gaan bekijken dan achteraf. Rond mogen daarin boren. Dus ik ben heel blij als dat op voorhand wordt gesignaleerd. Dat is uiteraard ook alleen maar mogelijk wanneer dat je in dit model de mogelijkheden hebt om de technieken te laten uittekenen op voorhand. Dus er was hier wel een bouwteamfase waarin we heel gestructureerd daarmee om gaan zien. Wij gebruiken eigenlijk op de werf, het werfteam zelf gebruikt BIM Collab om een eerste visuele controle te doen van wat dat aangeleverd wordt door de leverancier of onderaannemer. Je ziet een aantal slides passeren, een aantal beelden passeren, onder andere technieken, maar ook trappen waar dat wapening is ingetekend, waar we eigenlijk ook een visuele controle, een maatvoering controle kunnen doen. Je ziet ook prefab waarin dat wapening ingetekend is. Uiteraard is van belang dat wapening van balken en kolommen op elkaar afgestemd is. Het is niet alleen voor de uitvoering van belang, maar ook om een omgeving te creëren voor de stabiliteitsingenieur om een vlotte controle te kunnen doen, want elk plan moet ook gecontroleerd worden door hen. En dat maakt het toch wel wat gemakkelijker, eenvoudiger in uitvoering. Een voorlaatste puntje, BIM voor werforganisatie, ook heel belangrijk. Mede ook dankzij de voorbereiding van de CAD hebben wij op tijd, dat betekent nog voor de afdak van de kelder, alle stalen leidingen, buizen kunnen binnenleggen die in latere afbouwfase nodig zullen zijn voor de uitvoering van de technieken. Maar niet alleen dat, ook alle luchtroepmaren gekend, warmtepompen, alles staat binnen in het gebouw, afgekast. Hier zie je eigenlijk links onderaan zie je ook een omkasting. Dat is eigenlijk een luchtroep die daar staat, die volledig afgekast is, om later te kunnen uitpakken en te kunnen installeren. Dat achteraf binnentrekken in een gebouw, dat zou heel wat moeilijkheden met zich meebrengen. Nog een ander punt is bijvoorbeeld betonblokken, ons wel gekend. In de kelder gaan we dus in een later stadium ook de betonblokken gaan metsen. Maar om die in de juiste hoeveelheden, op de juiste plaats, de juiste locatie, niet in conflict met de schoring die er komt, te gaan inplannen. Daarvoor hebben we ook het model gebruikt en ook die gegevens komen uit het model. Het laatste puntje is eigenlijk BIM voor rapportering. Ook niet onbelangrijk. Het is wel
We hebben een omgeving gecreëerd waarmee dat we kunnen communiceren. Dus de bedoeling dat we dat ook doen. Dus hier zie je eigenlijk in een rode kleur aangeduid. Op een bepaald moment in de planning, en we proberen dat ook maandelijks te doen, gaan we visualiseren wat dat de achterstand is in de planning. We moeten dat durven over spreken. Achterstand heeft natuurlijk ook zijn redenen. We hebben ook weerverlet, we hebben een slechte periode gehad deze winter. Nu daar aan de kust, regen en wind, de combinatie daarvan bemoeilijkt de werken. Maar we proberen altijd goed te communiceren en hier zie je ook dat naarmate de tijd vordert, dat het rood alsmaar minder wordt. Dat betekent dat we gelukkig kunnen communiceren naar de bouwheer, dat we nog altijd terug, en de vooruitzichten zijn goed, dat we terug naar de initiële planning gaan kunnen teruggrijpen. Dus ook dit maakt het voor de bouwheer heel duidelijk om de stand van zaken wat planning betreft in beeld te brengen. Als we daar juist het schema hadden van die cirkeltjes, een beetje zo, met wie kunnen we communiceren, waarom enzovoort, dan hadden we inderdaad ook de cirkel, de buitenste, of de bijna buitenste cirkel is eigenlijk de werfcoördinatoren, de meestergasten. Ook zij zien dat model en ook zij gaan daarmee aan de slag en ook zij snappen waarover dat het gaat. Dus het is opnieuw één waarheid voor iedereen. Natuurlijk, de last but not least, zegt men soms, ten laatste, maar zeker niet in het minst, komt de kat op de koord. Denk ik. Ik heb lang over nagedacht. Zij zijn uiteindelijk die het zenuwstelsel van het gebouw waarmaken. En je weet, het zenuwstelsel, dat is eigenlijk het belangrijkste, want als we dat niet hadden, dan konden we niet veel doen. En Brecht gaat eigenlijk uitleggen hoe dat zij dat aanpakken en sinds wanneer dat zij dat aanpakken. Goed, dank u Francis. Dus wij zijn eigenlijk de totaaltechniekenpartner voor de grant. Maar misschien belangrijk om te weten ook dat voor ons in het moment van aanbesteding dat er eigenlijk een parallel traject gelopen is tussen ruwbouw en technieken. Het ontwerp was uitgewerkt door HP Engineerings. En dat was een goed model. Dat was een goede meetstaat, dat was een goede uitwerking ervan. Dat was een parameter om mee te doen, om prijs te maken voor dat dossier. Ze waren op tijd. En het is een goede klant en er is een BIM-model beschikbaar van stabiliteit. Hier hebben wij wel alle technieken zelf in getekend. Er was geen model beschikbaar van technieken. Maar in C voor ons is dat uiteindelijk niet echt een probleem. Er zijn eigenlijk 3 hoofditems die wij eigenlijk doen met de technieken. Punt 1 zijn eigenlijk de coördinatie van de algemene delen, de backbone van de technieken. 2, dat is eigenlijk de prefab, dat is eigenlijk de technieken op een eenvoudige manier in een geclimatiseerde omgeving zoveel mogelijk maken in ons atelier. En punt 3, dat is ook de klantenbegeleiding. We zitten daar uiteindelijk met 70 appartementen, 70 kopers, om dat ook voor hen de technieken heel duidelijk uit te werken. Voor de algemene delen hebben wij van in het begin, nog voordat er iets begon, eventjes bij Hunning achteruit gekeken en samen eigenlijk met het studiebureau en de bouwheer gekeken waar kunnen we eigenlijk optimalisaties gaan vinden en hebben we eigenlijk alle technieken achteruit gerekend. Ruwbouwaannemers beginnen van beneden naar boven, maar techniekers beginnen van boven naar beneden te rekenen. Dus wij hebben alles gecontroleerd naar diameters enzovoort. En dan op basis daarvan hebben wij eigenlijk naar stap 2 gegaan, alles ingetekend wat wij denken dat de beste trajecten zijn. Bij stap 3 hebben we dan samen met stabiliteit en architectuur eigenlijk een afstemming gedaan om dan eigenlijk zo goed mogelijk alles van sparingen en openingen gecoördineerd te kunnen krijgen. Dat is toch wel een traject die toch wel een 4-tal maanden heeft geduurd om dat allemaal goed op elkaar te kunnen afstemmen. Eigenlijk was alles van technieken of de hoofdtracés eigenlijk ingetekend voordat de hoofdaannemer eigenlijk maar 1 kubiek beton heeft moeten gieten op de werf. En dat is wel, als ik 1 kernboodschap op vlak van technieken mag geven, begin vroeg met de technieken om ze in bad te trekken. Ik kan u daar ook op zeggen van, het is ook zeer van belang dat de bouwheer het besef heeft dat hij eigenlijk toch wel vroeg mag, laat zeggen, de aannemer betrekken, omdat de aannemer natuurlijk vanuit een zeer praktische manier kijkt naar de werf. En wat wij eigenlijk direct gezien hadden, is dat er eigenlijk een hele grote afbraak was. En we zagen niet alleen die afbraak, we zagen ook de termijn dat die afbraak met zich teweegbracht. En we zagen ook dat dat BIM-model ging kunnen uitgevoerd worden tijdens de afbraakwerken. Het was enkel nog de opdracht om met de bouwheer overeen te komen dat we die werken konden doen zonder dat we eigenlijk verbonden waren als aannemer
aannemer al. En dat we eigenlijk ook zo sportief geweest zijn. Maar ik denk dat we dat moeten zijn. We moeten mee helpen, zoals we daar juist gezegd hebben, en meedenken om eigenlijk de flexibiliteit in onze overeenkomsten met onze bouwheren te kunnen realiseren, zodat er eerst goed nagedacht kan worden en dan inderdaad tot actie kan overgegaan worden. Goed, en dan hier zien we een aantal tekeningen van de backbone, eigenlijk, van de technieken eigenlijk, in de kelder. En van daaruit hebben we dat dan gecoördineerd met de stabiliteit. Dus eigenlijk was eigenlijk voor dit punt eigenlijk de meerwaarde eigenlijk dat wij kunnen bieden als technieker in dit verhaal. Dus we kunnen zijn in staat door tegen die technieken in te tekenen om die densiteit van die technieken te verhogen. We moeten niet meer goed eerst afvoeren en dan kijken we een beetje hoe dat we een beetje gaan kunnen verspringen later in uitvoering. Nee, we weten op voorhand die buis moet daar liggen. Daar zien we mogelijkheden om die tracés wat anders te doen. Anders is het echt knutselen op de werf. En dat kunnen we in zo'n gebouw niet doen. Voorkomen van verrassing van stabiliteit. De ruwbouwaannemer direct de juiste opening doen. Ook belangrijk voor onszelf is dat als de juiste opening daar zit en op de juiste diameter is, kunnen wij op een correctere manier RF-dichtingen gaan doen of op een goedkopere manier juist uitvoeren. Kwalitatiever qua uitvoering, voor de technieker is het duidelijk. En we zien toch wel een substantiële termijnsverkorting voor het uitvoeren van technieken in de algemene delen. Waarbij dan er moeten geen vragen meer gesteld worden van de techniekers die nu een stukje monteurs worden op de werf. De transport vermindert ook, of we kunnen het op het juiste moment de juiste materiaal aanleveren, zoals dat Toon verteld heeft. Zou je die werf gedaan hebben zonder een BIM-model? Zou je dat gezegd hebben? Dat is toch een referentie. Hè? Je zou niet zeggen van, nu, we zullen dat niet gedaan hebben. Je zou dat toch meegepakt hebben, denk ik dan. Dit volume van dossiers doen wij niet meer als er geen BIM-model is. Ja, omdat je weet dat er verlies gemaakt wordt dan? Nee, of? de mensen kunnen daar gewoon niet mee weg. Onze techniekers, de arbeidsmarkt is zodanig moeilijk om goede mensen te vinden. Wij moeten gaan werken met een voorgekoud model om die technieken zodanig goed in elkaar te kunnen krijgen. Want de complexiteit van de technieken de laatste jaren stijgt en stijgt en stijgt. Dat moet op voorhand uitgedacht worden. Okay. Goed, dan hebben we het stukje het prefab-verhaal. Het prefab-verhaal is dan ook een stuk het verlengde om zoveel mogelijk zaken eigenlijk te gaan uitwerken op voorhand. Waarbij dan eigenlijk vooral twee zaken eigenlijk gaan prefappen. Enerzijds de technieken in de schacht en de skits in de appartementen. Eerst kort de skits in de appartementen. Dat zijn eigenlijk een blok, een doos, waarbij dan eigenlijk alles die nodig zijn voor de warmtepompen eigenlijk gaan combineren om dat op zo'n compact mogelijke plaats eigenlijk te gaan uitvoeren, zodat dat ook niet meer moet in elkaar geknutseld worden op de werf. Anderzijds hebben we dan de schachten, dat is dus de energietransport dat we hebben in de schachten. Maken we eigenlijk prefab-schachten tot 3 bouwlagen groot. Dat doen we bij ons in het atelier. En we gaan dat BIM-model daar eigenlijk maximaal gaan voor gebruiken. We tekenen eerst en vooral alles van de technieken in de schachten, dus de afvoeren, de toevoeren van warmte, de kabelhoten, de ventilatie, poetsie en extractie. Als dat allemaal clashvrij is en de schachten zijn groot genoeg dat we kunnen afstemmen met de architect en stabiliteit, dan gaan we daar eigenlijk een frame van tekenen. Een aluminium frame die eigenlijk heel die constructie eigenlijk moet gaan dragen. Er komen daar productieplannen uit. Automatisch komen er ook uit dat model van ons onze bestellingen van materialen. Tot ook zelfs de zaaglengtes dat men moet weten. Dus men weet goed aan de zaagtafel, die buis moet zo lang zijn, men moet dat niet meer nameten. En dan gaan we die ook, dan, als die volledig gemaakt zijn, plaatsen met onze bouwpartners. Belangrijk dat bij ook is in het voortraject dat wij kunnen melden hebben, oké, goed, wij gaan hier met prefab-schachten gaan werken, verstraten, heel uw torenkraan hoog genoeg te voorzien, zodanig dat wij in staat zijn om onze prefab-schachten te kunnen plaatsen. Ja, want als je daar op voorhand niet over spreekt en die kraan zit maar 6 meter boven het gebouw, ja, dan mag je eigenlijk al de efficiëntiewinst die je had kunnen bekomen door samen te werken met de kat die dan die prefab doet, ja, dan mocht je dat al op je buik schrijven. Dus weten op voorhand brengt echt wel oplossingen. Goed. Er is iemand met een PowerPoint aan het spelen. Goed, de prefab. Intern hebben wij ook
heel wat automatisatie van die schachten, waarbij dat we hier een Dynamo-blokprogramma hebben, dat we eigenlijk gebruiken om onze plannen eigenlijk een stuk gaan automatiseren. Die platen die gemaakt worden voor de technieken eigenlijk in te monteren, die openingen worden automatisch getekend. Het wordt aan een lipka geplooid. Alles krijgt bij ons een intern nummer. Al die platen worden automatisch naar de lasermachine gestuurd om eigenlijk zo een hele constructie eigenlijk te kunnen maken. Dan hier onderaan zie je eigenlijk een voorbeeld van zo'n schacht van beneden gekeken, waarbij je eigenlijk hier de technieken ziet die eigenlijk gemaakt worden, dus afgedekt worden, dat er geen stof in komt. En dan eigenlijk anderzijds dan ook het frame. Hier zie je dan een aantal schachten die bij ons in het atelier die klaar zijn voor vertrek. En ook testen wij die schachten, eigenlijk, die leidingen eigenlijk af om eigenlijk zo weinig mogelijke faalkosten te hebben. Die prefab-schachten hebben invloed op tijd, maar ook op veiligheid. Waarbij dat we tijdens het bouwproces onze schachten komen plaatsen. Dus als Verstraeten 3 bouwlagen ver is, komen wij onze eerste schachten plaatsen, zodat eigenlijk de openingstijd van die schachten eigenlijk... we spreken niet meer over dagen, maar of weken of maanden. We spreken eigenlijk over enkele uren. Dat is het ochtends open doen en tegen 's middags moet dat erin zitten. Waarbij dat we eigenlijk met de torenkraan die kokers eigenlijk geleidelijk aan laten zakken. Goed, de meerwaardes eigenlijk, ik heb het kort al verteld, dus de schachten kunnen we verkleinen. De veiligheid is zeker en vast van belang. Opstart van de technieken tijdens de ruwbouw. We zijn als technieker verplicht om mee te gaan in de ruwbouw. We moeten al bezig zijn met het project. Er is geen uitstelgedrag niet meer, wat soms een groot probleem is in de bouw. Kwalitatievere uitvoering. Vroeger moesten de beste monteurs in die schachten bezig zijn. Die mensen kunnen we vrijmaken om andere zaken te doen. En nu kunnen we in een geclimatiseerde omgeving eigenlijk die zaken gaan maken. De uitvoeringstermijn vermindert en de transport naar de werf. Dan het laatste puntje dat we ook heel doorgedreven doen, dat is de klantenbegeleiding. Dus ook in het appartement gaan we verder met het BIM-verhaal. Alle technieken worden eigenlijk van ons ingetekend. Ik kan me hier eigenlijk voorstellen, dat zijn dure appartementen. Je zult waarschijnlijk al een deel van die mensen kennen die daar gekocht hebben. Dat zijn allemaal mensen die wat centen hebben. Dat moet in orde zijn. Daar gaan we maar vanuit dat dat in orde is natuurlijk. Maar de zaak is natuurlijk, je moet het wel in orde doen. En hoe doe je dat als je daar op het einde van de rit, en als wij onze planning gegeven hebben, en die is haalbaar, maar die is ook wel geëngageerd, want zo zijn we dan toch, dat al die topproducten, die topkeukens, die topzaken, die topstopcontact, die tophaarden die daar moeten binnenkomen, op het juiste moment in de juiste context komen, zonder dat daar krassen of weet ik veel wat allemaal aan kan komen, dan is die klantenbegeleiding eigenlijk zo belangrijk om dat verwachtingspatroon dat die klanten hebben, hen te duiden dat ook zij daar een rol in spelen. En dat is natuurlijk eens dat zij getekend hebben, dan is het aan ons en aan jullie om te doen. Dus daarvoor zijn er bij ons intern mensen die klanten ontvangen en ook die informatiestromen die er allemaal zijn, van de keukenbouwers, van de sanitaire groothandel, eventueel van lichtleveranciers of binnenhuisarchitecten, eigenlijk te bundelen op één waarheid en dat te vertalen naar een uitvoerbaar plan, rekening houden met waar dat we mogen al dan niet slijpen in wanden, kijken goed naar brandwerendheid, naar doorvoeren ook, dat we daaruit een duidelijk beeld kunnen maken voor onze techniekers, monteurs, zodat we zo weinig mogelijk faalkosten hebben. Is er dan een issue die gemaakt wordt van klant wilt een haard op die plaats, mag ik een opening maken in die wand en dat jullie issue naar Mouton en Mouton zegt nee? Dat gaat de bedoeling zijn. Dat gaat de bedoeling zijn. Maar gast gaan we niet meer doen. Nee. Ja, dat zijn niet meer. Het is juist. Dat is passé. Ja, hout. Ja. Goed. Dan ook een heel mooi voorbeeld waar we eigenlijk allemaal samen moeten kunnen gaan werken. Dat is bij die instort, waar we absoluut een fan van zijn. Dat is eigenlijk het uittekenen van instortventilatiekanalen, waarbij dat we eigenlijk direct conflicten kunnen zien met stabiliteit. Vanuit het model halen wij ook direct onze punten, dus zodat dat kan doorgegeven worden aan de landmeter. Die zet 's ochtends bij manier van de spreken de punten uit, de openingen worden geboord. De buizen worden geplaatst en dan kan de mensen van Verstraeten vlot aansluiten voor eigenlijk de bewapening. Een beeld zegt meer dan 1000 woorden. Geef dat gewoon aan uw Portugese vakman die op de werf is en die weet wat er moet gebeuren. Je moet daar geen uitleg over geven. Zo gaat dat daar liggen. Dat moet hij doen en voilà. Tijd gespaard.
fouten ook gespaard. Oké, goed. En dan ja, voor de klant zelf is het gewoon visueel maken van voor de koper zelf. Eenwaardigheid creëren. En daaruit trekken we ook dan onze materiaallijsten, waarbij dat we eigenlijk pakketten kunnen maken per appartement, zodanig dat we dat eigenlijk kunnen doorsturen naar onze leverancier. Dat gaat vooral over de duurdere afwerkingsmateriaal en dat op het juiste moment op de werf kan komen. De juiste man op de juiste plaats, op het juiste moment, Met op de juiste manier en het juiste materiaal. Hè. Ja. En als bouwheer zelf, Frederik, jullie gebruiken dat model eigenlijk ook? Klopt, wij hebben zelf ook iemand intern voor klantenbegeleiding. Dat is eigenlijk een samenwerking tussen de kat en ons, waar de kat natuurlijk heel technisch op ingaat. Maar ook wij gebruiken onze klantenbegeleiding dan, gaat dat model ook dagelijks gebruiken om allerhande vragen vanuit de kopers te gaan beantwoorden. Ja. En uiteraard, wij van uitvoering zitten eigenlijk ook, dat staat constant open bij ons, om ook dingen mee op te volgen en na te kijken. Ja, dingen uitleg te geven via Teams, dan dat open doen en direct daar zijn. Oh ja, het is juist, ik weet het, ik ga dat doen, komt in orde. Terwijl je anders moet beginnen uitleggen en doen. En het duurt allemaal vooraleer dat de andere kant het begrijpt. En dan zeg je, ik had maar niet vragen. En als je het niet gevraagd hebt, dan is het natuurlijk om zeep. Hè. Zo gaat dat in communicatie. Ja, beste mensen, vonden jullie dat interessant? Wij zijn een vijfde generatie bouwbedrijf. In 1924 waren we de kerk in Rumbeke aan het bouwen die gedynamiteerd was door de Duitsers die gevlucht waren. In 1926, 100 jaar geleden allemaal ongeveer, waren we bezig aan de koepel in Dinant aan het bouwen. Je kunt dat zien op de website, op de geschiedenis en zo verder. Ik kan u garanderen, de manier waarop dat wij vandaag nog werken, zonder dit, en natuurlijk niet iedere werf leent zich daartoe, maar in de toekomst wel, want dan gaat het allemaal veel rapper gebeuren om die modellen te kunnen maken. Hier moet je dit model maken, anders is het gewoon een totale ramp. Dat eindigt in de rechtbank. Zonder meer, zeer zeker. Maar de manier waarop dat wij vandaag samenwerken in de bouwsector, man. Dat is toch wel ongelooflijk. Dat wij zo slecht met elkaar communiceren. En niet dat wij slechte mensen zijn, dat wij niet kunnen communiceren. Wij hebben de middelen niet. Let op, ze bestaan nu. En inderdaad, voor die grote projecten zijn die daar klaar voor. Maar jullie moeten er echt voor gaan om BIM te gaan integreren in uw werkwijze, in uw denkwijze. Als je het niet doet, dan gaat de andere gewoon efficiënter, economischer, sneller, professioneler, respectvoller zijn dan jullie. Dus er is geen keuze. Ik kan u zeggen dat wij, denk ik, hier de bouwheer geholpen hebben om terug te komen op de slides. Dat we dat doen inderdaad met een digitale twin. We proberen dat te doen in een conflictloos bouwmodel. Ja, want conflicten blijven er altijd. Er zijn altijd moeilijkheden die toch nog op te lossen. Want het is niet saai, hoor, omdat het allemaal zo goed voorbereid is. Er blijven altijd nog wel uitdagingen. Hè. Maar we kunnen onze visie realiseren. We groeien in onze processen. Dus de grote val van de bouwsector is... Wat is de grootste val van de bouwsector? Dat is dat wij denken in projecten. Wij denken niet in processen. Wij denken in projecten. We gaan nou een projectje doen. Ik ben bezig met dat project. Maar de lijn en de verbindingen tussen die projecten, daar denken wij niet over na. Of veel te weinig, of we krijgen niet de kans daartoe. We denken daar dikwijls wel over na, maar hoe moet je dat nu doen om een procesmatige aanpak te gaan integreren in het bouwgebeuren? We verbinden mensen. We hebben er veel gezien. We hebben de stad gezien. We hebben de kopers gezien. We hebben de klant gezien. We hebben de architect gezien. We hebben de techniekers gezien. Allemaal verbonden met elkaar rond dat ene model. Het is duidelijk. We moeten daar geen miserie over maken. Ik weet wel wat hij wil zeggen. Het is daar op die plaats. Ja, het is daar op die plaats. We zijn een team omdat we samenwerken. En vooral, het maakt plezier. Het is plezant. Een projectleider die naar de werf moet gaan omdat de prijs te laag is, of omdat er een misvatting is, of dat er een PM, een pro-memory-post, te veel staat, omdat er berekeningen te weinig gemaakt zijn in een of andere context van een bestek, omdat men geen tijd had, of geen hoesting had, of het niet zeker wist. En we gaan het maar vragen en de calculator heeft het niet gezien. En dan komen we met een te lage prijs en gaan we gaan discussiëren. Conflictvol bouwproces noemen we dat dan. Als je op voorhand samen durft zitten, een minimum van vertrouwen hebt tegenover elkaar, door een maximum aan data eraan toe te voegen, dan ben je goed bezig, denken wij. Vooral, het maakt plezier. Maakt het plezier op de werf? Vinden we het plezant? Ja. Je staat niet op de werf, maar ik zie toch je ogen glunderen. Voilà, kijk, ik denk dat het aan jou is om nog een paar vragen te stellen.
Buildwise, Ja. wijze bouwvrouw. Bedankt, Francis. Het is toch een plezier om zo'n gedreven mensen bezig te zien. Hè? Ja, ja. We doen dat graag. Een of andere keukenpizza nu zijn. Wat hebben we vandaag geleerd? Wel, ik laat het aan Charlotte over om te vragen wat hebben we vandaag geleerd. Dank u wel. Ik wil beginnen al met het feit dat ik het heel leuk vind dat er heel veel voordelen van BIM uit de praktijk worden getoond. Want we weten BIM heel veel potentieel, zeker in theorie. En ik wil dan graag, omdat er zoveel voordelen zijn, is graag van iedereen hier eens horen als je één voordeel, één kernwaarde, één positief element uit dit verhaal moet meenemen, wat het dan juist is. En ik ben graag bij Frederik de Bouwheer. Samenwerken om op de meest efficiëntste manier en met de kleinste foutenmarge een project te realiseren. Ja, persoonlijk vind ik het eigenlijk heel leuk dat de bouwheer van het project samenwerken als kernwaarde eigenlijk meeneemt. Dat geeft toch een soort vertrouwen in het team. Ik denk dat dat nog meer mag in andere projecten ook. Dus dat vind ik iets heel positief. Ik wil daar inderdaad op reageren, want zo vertrouwen, zo dat zo'n beetje flauw gedoe, zo bloemetjes en beetjes en zo, moet ik hier nu vertrouwen? Wij vertrouwen in de regel, omdat we geen data, geen cijfers, geen beelden, geen dingen hebben, voldoende groot, voldoende belangrijk om dat vertrouwen eigenlijk maar geloven te maken. We moeten stoppen met elkaar te geloven. We moeten in staat zijn, willen eigenlijk dat vertrouwen zo laag mogelijk te moeten houden, met zoveel mogelijk data toe te gaan voegen, zodat ons beslissingsproces eigenlijk rationeel wordt. En vandaag is dat nog een stuk veel te weinig rationeel. Dan ga ik over naar het ontwerpteam, naar Sarah en Hans. Ik heb vernomen, of gehoord in de presentaties, het is niet dat jullie moesten bimmen, het is ook niet dat jullie bimden omdat jullie konden bimmen, maar echt omdat jullie het wouden doen en omdat jullie er echt voordelen voor inzagen. En wat is voor jullie dan juist het positieve element? Voor ons is dat denk ik kennis delen met elkaar. We weten dat je er eigenlijk niet alleen voor staat. En ook leren van elkaar. We doen het samen. Het is samen dat we naar voren gaan, of dat we vooruitgang kunnen boeken. Als je het alleen doet, zul je er waarschijnlijk niet in slagen. Maar dat betekent ook dus dat je open moet zijn naar elkaar toe, naar je partners toe. Dat je die informatie moet delen met elkaar. En dat gaat de enige manier zijn om vooruitgang te boeken of om een BIM-proces optimaal te laten verlopen. Jullie hebben ons ook uitgedaagd eigenlijk, hè, op de systematieken dat we zijn van ja, bureau bouwtechniek, dat zijn toch straffe gasten, dat is toch... Ja, die hebben ook bij ons de lat wat hoger gelegd. En wij hebben die ervaring nu gedaan en we weten nu dat het juist is om de lat daar te leggen. Dat is ook leuk om te horen en om te zien wat er inderdaad gebeurt met de modellen en de informatie dat wij toch al in ons ontwerp proberen mee te nemen, dat er ook inderdaad op de werf nog zoveel voort wordt op verder gebouwd. En ja, wat daaruit voortvloeit. Dat is heel interessant en leuk en fijn om te zien ook. Ja. Als beelddossier zal volledig, dat zal het dossier zijn als het af is. Het zal no issue zijn op dat moment. Ja. En dan is het, voilà, je kunt ermee weg. Het feit dat hier een positieve keuze was, dat is niet opgelegd. Er was geen BIM-protocol, er was geen lijstje met te voldoen aan deze parameters en deze graad van detail. Het feit dat we daar zelf hebben mogen in kiezen, hoe ver gaan we erin, wat doen we ermee? En om dan te zien dat hetzelfde model, geen kopie van dat model, geen namaakmodelletje, maar echt dat model wordt gebruikt om data aan te hangen, om nog verder uit te werken, om ook als aannemer efficiënt te gebruiken. Dat is superleuk als ontwerper, dat dat naar waarde wordt geschat. Ja, voilà. Dat zou je in theorie ook kunnen zeggen, van misschien niet het ideale BIM-proces, effectief dat, omdat jullie een traditionele aanbesteding waren, dat jullie dan effectief gewoon hebben verder gewerkt met de modellen vanuit het voortraject. Maar jullie hebben daar super positieve dingen uit gehaald, jullie hebben daar verschillende dimensies aangehangen. Wat is voor jullie dan het key element, het positieve waarde dat jullie meenemen? Ja, een van de belangrijke drijfveren voor ons om BIM toe te passen is vooral ook om rust te creëren op de werf. De mensen hebben uitdaging genoeg op de werf zelf in uitvoering. Al wat we kunnen voorbereiden in een BIM-proces, dat moeten we meenemen en verschuiven naar het voortraject. De werfleider, de projectleider, die staan ook onder de uitvoeringsdruk. En hoe meer rust we bij hen kunnen creëren, hoe meer werkgenot zij hebben en iedereen. En dan zorgt dat ervoor dat we allemaal met de glimlach naar ons werk gaan.
Ja, klopt. Want de projectleiders hebben eigenlijk wel een uitdagende job. Hè. Dus je komt op het project, je moet daar dingen bediscussiëren. Het is technisch hoogstaand. Je kunt je job ook niet eindigen om 5:30 s'avonds. De projectleider in de regel werkt 10 uur per dag. Dat is normaal, en zeker als je het goed wil doen, en zeker bij dit type van complexe projecten. Als je dus kunt maken dat alles veel beter georganiseerd is, dan gaan we niet met issues plots komen bij Mouton, die dan s'avonds misschien met de kinderen op de schoot nog een paar dingen moet gaan uitrekenen, omdat er morgen direct dat moet gebeuren, enzovoort. Je hebt waarschijnlijk voorbeelden daarvan, denk ik. Je zit te knikken, toch? Ja. Nee, dat is de meest voorkomende probleem in uitvoering. De tikker loopt, die mensen staan op de werk, dat kost allemaal geld. En dan begrijpt je die vraag van de aannemer, ik moet morgen een antwoord hebben, maar dat is niet altijd haalbaar. En dan komt er in conflict, dan komt er discussie. Dat is heel fijn als dat kan vermeden worden. Dus BIM en work-life balance, is er een connectie? Misschien wel. Voilà, Brecht, ik weet niet of jij nog iets hebt toe te voegen? Voor efficiënt bouwen met respect en respect voor elkaars efficiëntie. Als we zoveel mogelijk kunnen voorbereiden, als we zo goed mogelijk kunnen communiceren met elkaar, dat zorgt ervoor dat het veel aangenamer wordt op de werf en dat iedereen op het eind van de rit daar een positief gevoel over heeft, over het resultaat. Dank u wel. Dan voelt dat eigenlijk ook zoveel professioneler aan. En we willen toch allemaal graag professioneel bezig zijn, denk ik. En als professioneel bezig zijn met BIM op de goede manier betekent, ja, dan kunnen wij alleen maar aanraden dat jullie na deze avond duidelijk het inzicht gekregen hebben van ja, we gaan daar misschien ook mee moeten beginnen. Nee? Doen, gewoon. Dank u wel. Dank u wel.